Bestond toeval kwam ik dat boek voorbij, maar de titel neem het over. Schreeuwen terug Van der Kap. Van der Kap wie oud marinevlieger en dat wie dus iemand die samen met zwart evacueerd werd uit Nederlands-Indië. En dus die het hele levensverhaal in Grutlijn in. Hij is binnen hier in Burgum, maar hij is al vrij gauw vertrokken. Ja, in 1931 samen met zijn ouders naar Nederlands-Indië. Ja, wij zien hard het hoofdonderwijs weer. Dus het een roeping vonden om dat voor te zetten in voormalig Nederlands-Indië. En krijg van dat de Japanners volgens mij Java binnen voelen bij zij dus evacueerd. Hij is daarna in Groot-Brittannië waarom kwam als operationele vlieger. En daarna had hij dus nog bij twee eenheden van de Britse marine luchtvaartdienst vlogen. 18 op een fjouwer en 1842 squadron. En van die laatste eenheid had hij dus operaties vlogen tegen de Japanners en ja, dat zien de Duitsers. Uiteindelijk is hij omgekomen. Dat weer dus in juli 1945, maar een corsair tijdens operaties in de Japanners kreeg voor het einde van de Tweede Wereldoorlog een treffer op zijn vliegtuig. Zij had postuum het oorlogsherinneringskruis gekregen en het vliegerkruis. Maar hij had wel terug zijn inspanningen die hij dien had als vlieger binnen de geallieerde luchtstrijdkrachten. Een grote bijdrage dus levert aan de bevrijding van Noordwest-Europa en het voormalige Nederlands-Indië. Ja, en dat nou uiteindelijk de plaquette er staat en dat wij nu in de tuin zitten van het geboortehuis. Ja, dat mooi is voor mij de cirkel rond. Zo maakt het zien dat je altijd een heel goed en voldaan gevoel.